natuurlijk voor het kankerfonds. Nou, dat is de opzet. Ze vallen ook geld binnen al voor het kankerfonds. Maar het is van mezelf. Ik wil eens even zien dat ik zou kennen. Waar heeft hij op het idee gebracht? Dat is een collega, die Roel Harms. En die heeft zijn zoontje verlend. Die is precies gelijk oud als mijn jongen. Een leuke mie. Dat we een hele twee jaar lang wie dat de strijd voor hem natuurlijk en voor ons allen, want we winnen er ik hoe ze hebben belutsen. Het is de derde keer weer omkomen de ziekte, de derde keer weer eigenlijk fataal leukemie, dus steeds een andere vorm en ja, dan liek het al weer goed te komen en toen weer het weer mis en liek het weer goed te komen weer het weer mis en ja, dat is precies een jongen van dezelfde leeftijd dan ja, dit wel het ergste wat ermee is hoe kom ik in, dus het ja, alderaarste, het wel impact maken en ja, bijzonder. Ja, want hoe oud is het jonkje wun? Is het 13 jaar wun. Toen was het mooi waar en hij kan peken fietsen, maar het is nou net als hij is geen fluitje doet fietsen. Door hast net van fietsen best achter elkaar. Ja, ik ben er nou peker al achter komen dat ik beslist geen fietser. Nee, beslist geen fietser. Heb je hier een berg? Het is een start. Jazeker, de berg van Volsgeren. Maar we nemen er even heen, even zien hoe het gaat. Nou, zullen we eens even een testje, dan zal ik het eens even zien. Just remember. Wout, we hebben even besjoen, dit valt nog net daar. Nee, maar. Nee, eerlijk is eerlijk. Maar dit stijgt ik enorm natuurlijk. Hè. Dit is. Ik denk dat dit heger is dan doe, hè. De stijgingspercentage. Maar Wout, deze fiets, dat kan ze net. Er moet nog een fiets komen. Wist het maar mee eens? Ik zal eens even het goede werken. Ja, want. Dit moet ik serieus ompakken? Ja, dit is hem net. Ja. Nou, ik kom van een fiets, jongen. Ik zal op de web fietsen. Bliksem. Nou, maar boven heb ik wel wat professioneels van. Dat zit maar steeds zo sterk mogelijk natuurlijk. Nou? Ik ben nog steeds, ik ben op dieet geweest. Ah. Ik ben 140 kilo zelfs. Lekker. Kilo erouw. Nou, dat is netjes. Ja, net dat dacht ik. 150 kilo. Ja, dat is wel heel erg. Dat is nog een beetje. Racefiets heb ik wel. Maar nou ja, die ben net testen tot er maar 120 kilo, hè? Ja. Dus dat wil ik net. En dan lijst plat op stuur. Ja, ja. Dan komen we naar hetzelfde wat nou heeft, maar dan wat een goede maat. ATP. Dan heeft nog een ATB. ADB. ADB is het, hè? Ja, ATB, all-terrain bike. Hij met zo sterk als mogelijk en zo licht als mogelijk. En wat voor maat schoen heeft Wout? Nou ja, een 40, zo'n beetje 48, een 40, heeft ze ook iets? 48 hekstenen. Nou, maar dat is een paar berry. Dan gaan we die in passen. Ah, ja, ja. Ik val niet. Ja, krijg een beetje het liefst met Ken. Zie je, ik heb dat snel, nou. Tim aan Oerke, wat ik meester, nou. Ja, maar Oerke. Ja, Oerke. Geweldig, geweldig, geweldig. Dat zijn leer. Ja. Krijg minder last van de kant. Ja. Dat is wel een pasje. Heb ik ook, mensen? Dat zijn weer veel dikker, ja? Ja, dat viel lekker, hoor. Dat is dit. Dus ik ben het wel niet te kennen, hoor. Maar dat is ja, dat moet ik met allemaal nou. Ons spul kan net meer leven. Nee. Als het nog mis ging, dan. Het kan het mis hier nog meer, hè? Nee, dit viel ik drink goed. En hoeveel broodjes was het mooie? Nou ja, ik ben geen hongerklap. Nou, die hongerklap heeft wel eens. Die mag ik beslist net, hè? Nee. Ik denk een broodje is 20 hier, zo. Dan olepen we het wel weer. Ja, een plaatje.